Als mensen weer uit. Ja. Daar heb je zulke goedjes van vandaag, man. Zij weet ons maar ook al vandaag, ze liever dramas maar bij zo. Maar ik wil nog zeggen, nu is nog zo stressje dood. Hij is nog een nummer, ze gaat stressen, maar dat je me niet ziek is, dat je me niet ziek is. Blijf maar niet ziek, is me altijd met zijn nog stressje dood. En je ziet je na, ook dat je pas gaat met, als je het op internet in de rayon, wie wil nog danken ze op. Tapos si Asi, ako mana kalup sa may mana ni baru. Sa mundo ka kay katas, behoezo gaat van mij weer op. Nog maar zit, hoe kan van mij vastgegrepen. Ik heb gezegd, ze moet hoe kan aan het gekijken. Anders dan gaat die blouse nou voor je verdalen. Anders dan ga ik hoe kan zeggen, hoe kan kala. Maar ze wil hoe kan pega en pega, maar ga je verdalen. Ik wil hoe kan nou oudje pas, moet kala. Anders ik hoe kan nou voor je nou ga verdalen. Ze moet hoe kan nou kala, hou je bek ze verdalen. Ze moet hoe kan kijk die blouse staan ook zo banga. Ik kom hoe kan nou te, maar ik lijk hoe kan nou mangja. Zij ze hoe kan, maar ik als ook zat zo banga. Die banga boze wisen, nou veel allemaal lekker klaar. Ons namen het op Facebook gelopen, dus javara. Ons weet hoe daarvoor, ons kan het zo doen. Ons doen het javar, ons val maar niet uit buiten. En dat is stuk wat allemaal gemaakt het, alle huid. Alle moet niet lopen uit het op ozie. En daar zitten je, wat ons dan, alle huid. En daar is je het wat huid. Ja. Kijk je, zelf kak, want ze aanvang, want je matrai, moet je maar zo, hoe niet bij was steken. Die mensen doen, hoe ze square, is je van dat onze tanden dus. Sweet respect. Hoe vind je me bro? Dus namen heet Halo, Facebook tot Instagram. Op WhatsApp voor als ik het Halo bro. Dus draai me hard, om eens goed eens terug te houden. Die mensen wil die worry van, alles zien, hoe ze steek. Klein, like, die kan niet uit, ik kan dagen. Net zo goed, maar niet. Aja yung tato dera pinalagati yawalis Kami pagkira danga anpangi. Ja, jadi ku pakai ikas dan pas. Ika balik bukan pas, tapi sekasi pas. Ikas dan ikan ada nomor satu koyo bos. Ikas dan pas, bisa masa bukan ani plus. Acara geng terus, ini video kurang tahu ni. Acara tong tu kana, ujar video susah lagi. Mana kayu no, Allah kayu guna. Dah kaji pukul sini nasib semua. Kani masuk ke saya kani os bro. Saya will say aku kaje yes bro.